prachtige wijn ook. En dan helpen we op een fiets. Ja, deze mensen gaan even op de auto langs Utrecht. Dat is geweldig. Zo'n optocht. Alle keer creatieve mensen in komen zwergen, dat is wat we hier zullen. Wat voor wijn hij hem? Ja, een safari-auto. Ja, last minute projectje even wat. Onze wijn die die is naar het beginpunt best. Hoe dat zo? Nee, doet het net. We gaan voor hier maar in en weer gebeurd. Dat is jammer, pech. Domme pech. Wat vind je van de optocht? Nou, ik krijg nog hier 4 minuten een stinkje, want het trainde heel die, dus we zijn hier vlakbij. Dan vliegen we het even en net voor wij. Ja, vorige week de hele week een mooi waar, 9 weken werd het beter en joh toevallig het net al jou. We maken het beste van, hè? Zul je een weekend dus net verpest, dus Rijn? Nee. Het waar is een beetje minder natuurlijk, maar die mensen die gaan je geweldige best dingen. Voor jou verschillende categorieën, maar probeer je er wat van de mindset. Nou, en moeilijk. Maar ik hoop wel dat we er maar rijden kennen. En welke wijn springt er echt uit? Ah, die van McDonald's, die vond ik wel heel mooi. Ja, er zijn alle keer mooie wijnen. De familie Ponser, daar had ik een hele mooie in. Er zijn alle keer wel mooie wijnen. Nou, ik vind persoonlijk de jeugd. Dat is het mooist. Maar ik moet de kappen nog even bijhouden. Ik moet jureren, want we vandaag in de tent. Dus ik is maar nog van alles meer voor. Ik heb een geweldig onzin, maar ik moet hier de kap even bijhouden.